een instrument voor gemaakt. Voor een hele familie. Voor een heel bedrijf. En noemen we gewoon vandaag jullie één grote familie. Is oké? Is oké. Oké. Ja, dat hebben we. De derde tel komt met de linkerhand aan de zijkant en de vierde speelt met de rechts in het midden en daarna weer terug. Dat betekent baas, toon, toon, baas, slap. Oké, wij gaan het proberen. Kom het hier. Rustig aan. Hier bepaalt die tempo.